In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u in het Nederlands. En na de reclame gaan we praten bij FMA over het vroege gebruik van middelen als sigaretten en alcohol bij jonge kinderen vanaf 11, 12 jaar. Maar we beginnen met het belangrijkste nieuws en dat is de opening van de Extra vandaag. De douane ligt plat en dat heeft Juan Laurens van vakbond Straf aan de Extra bekendgemaakt. Het gaat om een reeks van punten die maar niet opgelost worden, zo zegt Laurens. En daarom is er vandaag een vergadering onder werktijd voor alle douaniers. Het heeft onder meer te maken over promoties die wel zouden moeten worden doorgevoerd, maar dat gebeurt maar steeds niet. Er is veel ontevredenheid onder werknemers, onder meer over een landsbesluit dat al 2 jaar zou moeten worden aangenomen, maar dat gebeurt ook niet. En er is een groot tekort aan personeel, maar de overheid wil maar geen mensen aannemen. Ze willen maar steeds verder onderzoek doen, terwijl bij andere diensten er wel gewoon mensen worden aangenomen, zegt Laurens. Ook is er nog een punt van het opleiding en nog meer zaken. Een hele reeks punten die volgens de vakbond Straf ertoe leiden dat de douane nu zegt: en nu is het genoeg, nu gaan we vergaderen onder werktijd en gaan we duidelijkheid eisen. Inspectie sluit bejaardentehuis. Ja, dat zijn van die verhalen die je als kinderen van ouders die in een bejaardentehuis zijn nooit wil horen. Er is onderzoek gedaan. Dat onderzoek vindt al enige tijd plaats. Maar nu heeft de Inspectie voor de Volksgezondheid bekendgemaakt dat ze een bejaardentehuis gaan sluiten. Omdat er veel klachten zijn over de behandeling van de ouderen in dat bejaardentehuis. In sommige gevallen worden bewoners vastgebonden aan het bed of krijgen geen goede zorg. En om het nog erger te maken heeft de minister van Gezondheid op Facebook gezegd dat de directeur van het bejaardentehuis verschillende pinpasjes van de bewoners in diens bezit had. Het wordt direct gesloten en de bejaarden worden op andere plaatsen ondergebracht. Volgens de SVB moet er ergens ingesneden worden en daarmee reageert de Sociale Verzekeringsbank op de beslissing van de minister van Gezondheid om de maatregel die de SVB per 1 september wilde invoeren, om niet langer de vitamines te vergoeden, om dat stop te zetten. De minister wil dat niet en de SVB zegt oké. Philip Martens, de directeur van de SVB, laat aan de Extra weten dat het nu voor dit jaar 300.000 gulden scheelt, wat de SVB niet kan bezuinigen. Over een heel jaar zou het 1,3 miljoen zijn. Maar er moet ergens bezuinigd worden en nu wordt er onder meer gesproken over de counterregeling. De minister van Gezondheid staat op het punt dat de bejaarden, dat de ouderen op Curaçao niet de dupe mogen worden van de maatregelen. En SVB gaat verder kijken hoe ze dan wel kunnen bezuinigen. Jongeren steken huis in brand, dat weten we niet, maar dat is het vermoeden. Daar schrijft de Extra over. Gisteren ging een huis in vlammen op achter Japan NV. Er wordt in de wijk gesproken over problemen tussen lokale jongeren en de bewoner van het huis. Dat zou hebben geleid tot brandstichting en dat weer tot het in vlammen opgaan van dat huis. Of dat waar is, dat wordt nu onderzocht. Wat wel duidelijk is dat de bewoner geen meter had van Aqualectra, maar stroom rechtstreeks van de kabels gebruikte. En daarmee komen we ook meteen naar het volgende bericht. Diefstal neemt toe. En dat is ook een bericht vandaag in de Extra. En dat zegt technisch manager Ray Severina. Hij haalt dat voorbeeld aan van het huis achter Japan NV in Heintje Kool. Waarbij de bewoner duidelijk rechtstreeks van de kabels stroom aftapte. Maar volgens Ray Severina gebeurt dat meer en meer op Curaçao. Het is illegaal, het mag natuurlijk niet, het stelen van stroom, maar het is ook heel gevaarlijk. En daarom wil hij een voorlichtingscampagne beginnen om mensen te wijzen op de gevaren hiervan. Opnieuw auto leeg geplunderd. Het komt vaak voor, maar zo erg als gisteren is toch wel heel schrijnend. Bij Malpaís, achter de radioantennes, werd een zwarte Kia Rio gevonden.
Nou, daar waren heel veel onderdelen uitgehaald. De auto is nog niet zo lang geleden gestolen, zo lijkt het. Maar toch hebben de dieven snel hun slag kunnen staan. En ze waren bijna zover zelfs om zelfs de hele motor mee te nemen. Waarschijnlijk werden ze betrapt. Dat ging dus niet door. De auto is naar het politiebureau op Rio Canario gebracht. Maar de wijze waarop gestolen auto's helemaal worden geplunderd is inderdaad schrijnend. En dan de mooie ontvangst voor de Little League kampioenen. Ja, we kunnen er geen genoeg van krijgen, maar de Curaçaose honkballers, de jonge honkballers, doen het echt uitstekend. In de Little League zijn ze dit weekend kampioen geworden, internationaal kampioen geworden van de Little League World Series. Daarna wordt er gespeeld tegen de kampioen van Amerika. Dat ging helaas verloren, dus we zijn niet van alle landen in de wereld kampioen geworden, maar wel van alle landen op Amerika na. En het is niet de eerste keer. Vorig jaar was er ook al zo'n mooie prestatie. Daarom werden de spelers van de luchthaven opgehaald, in een trailer langs de carnavalsroute naar het Brionplein gebracht. Veel mensen langs de kant, veel vrolijkheid. En het is vooral voor Curaçao weer heel erg mooi. We gaan even over naar de reclame en zijn zo terug met meer nieuws. Di conta si tanto pergunta den censo 23, e lista di pergunta di censo ta extenso. E dato ng collecta por ayuda den mio tomo di decisión na beneficio di nos habitante ng, nos barrio ng, y nos país. CBS ta pidi bo cooperación umbia cada 10 anos. Nos ta apreciar que bota tra tempo pa contestar e pergunta ng di censo 23 di manera habri. E processo ta relativamente fácil si bo cooperar. Nos encuestador ng ta bom di train e ta honra bo privacidad. Ta suma dato di tur família e usa ng colectivamente. Pergunta ng tabay tocante habitante ng di casa di família e tocante ng vivienda. Família coopera sa censo 23 tapahanya vista total e anónimo. PCI e família kita coopera. Abo tambe? Paano sa kung nosta? We hadden het er net al over tijdens het nieuwsoverzicht. Steeds meer jongeren gebruiken op vroege leeftijd, beginnen al met sigaretten, alcohol. Ook de vape-pen wordt gebruikt. En dan moet je denken aan leeftijden 11, 12, 13 jaar. Voor ouders natuurlijk een enorme schrik. Maar we spraken erover met Danielle Pengel van Fundación Manejo de Adicción, FMA. Want die gaan een symposium organiseren voor docenten en professionals die met jongeren werken. Hoe ermee om te gaan dat jongeren zo snel al nieuwsgierig zijn naar zaken die volgens, dat hebben ze niet door, maar die enorme gevolgen voor de rest van hun leven kunnen hebben. Het symposium heeft de naam Curioso pero Cuidadoso en we vroegen Danielle Pengel hoe zij dat het beste zou vertalen naar Nederlands. Ja, ik zou zeggen nieuwsgierig, maar toch voorzichtig. Want weet je, we hebben dus gemerkt wanneer we voorlichting gaan geven op school, we beginnen vanaf 11 jaar, 12 jaar, dan hebben we echt heel veel jongeren die al experimenteren met verschillende soorten middelen. Hè? Sowieso zijn ze al nieuwsgierig en dat is oké, dat hoort erbij. Weet je, dan creëer je eigen identiteit. Maar als je gaat experimenteren met middelengebruik, dus alcohol, sigaretten, vape, shisha, dat hebben we gemerkt dat ze echt van jongs af aan dat ze daarmee experimenteren en dat is echt zorgwekkend. Zorgwekkend in welke zin? In de zin van dat het dus het is toegankelijk voor ze, maar ze beginnen dus ook op een hele jonge leeftijd of steeds jonger te experimenteren met dat soort middelen. En je bent natuurlijk volop in ontwikkeling, je hersenen zijn nog in ontwikkeling en het is dus inderdaad gevaarlijk en je kan daar dus een verslaving door ontwikkelen. Dus we proberen... En dat hebben ze niet door op dat moment natuurlijk. Nee, absoluut niet. Ze weten alleen maar de leuke dingen van het gebruik, maar de minder goede dingen, de risico's daarvan, de consequenties op korte en lange termijn, dat weten ze helaas niet. En wat gaan jullie tijdens het symposium daarmee doen? Ja, tijdens het symposium gaan we dus vooral de professionals en de docenten en eigenlijk iedereen die met jongeren werkt, willen we uitnodigen om naar de conferentie te komen. En dan willen we ze echt informatie geven, motiveren. Niet alleen met betrekking tot verslaving, maar ook andere onderdelen zoals hoe kan je oplossingsgericht te werk gaan, seksualiteit waar ze ook heel veel in contact mee komen, hoe eigenlijk het brein eigenlijk ontwikkeld wordt wanneer er een verslaving is. Dus het is heel breed. En we willen de professionals en iedereen die met jongeren werkt, willen we dan alle informatie meegeven om dan toch
de jongeren te proberen om met die nieuwsgierigheid, om dat toch op een voorzichtige manier bespreekbaar te maken en te houden. Nieuwsgierigheid in goede banen leiden. Ja, dat is goed gezegd. Ja, dat precies. Volgens Pengel geeft de FMA veel lessen, veel voorlichtingslessen op scholen. En daaruit blijkt inderdaad de jonge leeftijd. Jongeren hebben al veel kennis van alcohol, sigaretten, vapen en nog andere producten. En ze zijn nieuwsgierig. En op die manier moet er natuurlijk een beleid worden uitgevoerd. Volgens Danielle Pengel willen jongeren wel informatie hebben. Maar gaat het ook om de manier waarop het gegeven wordt. Want er zijn natuurlijk ouders die horen vanaf 11 jaar, die horen seksualiteit, die horen middelen, die denken van, daar moeten ze helemaal niks mee te maken hebben. Die vinden dat hun kinderen juist niks moeten weten. Juist, ja, dat is het dan inderdaad. Maar als je dus inderdaad weet dat de kinderen het wel weten, want dat denken wij ook, maar wanneer we op scholen komen, dan staan we echt elke keer zo verbaasd. Dus het is wel belangrijk dat ze weten dat, de kinderen weten het wel. Dus hoe kan je je kind dan eigenlijk helpen om toch bewust te worden van ook de negatieve gevolgen ervan? Maar ook vooral dus het gesprek open te houden. Weet je, dat je kindje toch wel kan benaderen in de toekomst. Mocht hij dus een vraag hebben of bijvoorbeeld iets niet weten, dat je het toch bespreekbaar kon maken. Ga naar de website van FMA. Yes, ga naar de website fma-curaçao.com en dan zie je bovenin Conferencia 2023. En dan kan je daarop klikken, dan zie je alle sprekers. We hebben sprekers uit Nederland, we hebben heel veel lokale sprekers. En we hebben workshops natuurlijk, dus het wordt interactief. Niet alleen maar zitten luisteren, maar ook echt heel interactief. We hebben ook verschillende casussen die we dan eigenlijk willen bespreken met z'n allen. Weet je, want je hebt gedurende de conferentie heel veel informatie gehad. Dus we gaan met z'n allen even zitten dan om te kijken, oké, vervelende, moeilijke casussen waar we eigenlijk mee vast zijn gelopen. Hoe kunnen we samenwerken, alle instanties eigenlijk op Curaçao dan? Hoe kunnen we samenwerken om toch te kunnen helpen om een oplossing te vinden of met ideeën te komen voor de casussen, onder andere. Succes. Dank je. Dan gaan we naar Aruba en Nederland, want de Arubaanse 62-jarige Mayrin Kroes ligt in het Erasmus ziekenhuis in Rotterdam. Ze hoopt een donor te kunnen krijgen. Ze heeft leukemie en voor haar is de donor die moet helpen bij het tegengaan van de verdere verspreiding van bloedkanker de enige manier. De familie organiseert samen met de Nederlandse databank Matches nu drive-ins op Aruba en binnenkort ook op Curaçao en Bonaire om zo'n donor te kunnen vinden. Dat is namelijk een groot probleem voor mensen van het Caribisch deel van het Koninkrijk en eigenlijk voor iedereen in de Cariben. Daarover sprak Ayoni Gouda, zij is de dochter van Mayrin Kroes, met het Nederlandse radioprogramma Nieuws & Co. Het staat op de website van Caribisch Netwerk, die een heel artikel erover geschreven heeft. Maar laat even kijken naar het begin van het interview, dan wordt meteen duidelijk wat het specifieke probleem is voor mensen van het Caribisch deel. Wie op Aruba, Bonaire of Curaçao woont en vanwege ziekte een stamceltransplantatie nodig heeft, zal op de eilanden geen donor kunnen vinden. Er worden simpelweg geen stamceldonoren geregistreerd. Dit probleem heeft de moeder van Ayoni Gouda. Zij heeft leukemie, heeft een stamceltransplantatie nodig, maar kan, omdat ze op Aruba woont, geen donor vinden. Dag Ayoni. Hi, goedenavond. Hoe gaat het met uw moeder? Naar de omstandigheden gaat het goed. Ze is nu onder behandeling bij Erasmus MC en is bezig met immuuntherapie. Om vervolgens te worden voorbereid voor de volgende fase en dat is de transplantatie. Ja, maar daar heb je wel een donor voor nodig. Dat klopt, ja. En dat gaat niet goed, die zoektocht? Het is in het algemeen moeilijk om een donor te vinden dan wel een match. Het gaat om een match te vinden voor mijn moeder. In het algemeen is het al moeilijk om een match te vinden. Maar vooral voor mensen met een etnische en multiculturele achtergrond, zoals wij vanuit het Caribisch gebied, is de kans dan nog kleiner dat ze een match vindt. En dat heeft te maken met de weefseltyperingen van de mensen met een diverse afkomst. Ja, dus en daar zijn er minder van. Er zijn minder donoren van. Ja, dat klopt. Wat het is op het Caribisch gebied is sowieso de representatie van stamceldonoren redelijk beperkt door het feit dat er geen infrastructuur is op het Caribisch gebied. Terwijl we wel een bevolkingsgroep hebben van 44 miljoen mensen.
Daarnaast is de bewustwording redelijk klein ook op de eilanden en Caribisch gebied. Binnenkort dus ook drive-ins op Curaçao. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. Volgt u ons via Facebook, druk dan op de knop volgen. Volgt u ons via YouTube, druk dan op de knop abonneren. En dan zien wij elkaar morgen weer terug. Ik ben er zeker, ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.